Ik was wekker en toen kreeg ik voor een beltje van iemand die zei: "Oh, god, er is een verdachte aanhouden uit Oud-Woord." Nou, ik denk, ja, waar is het? Dat wisten we net. Maar een 3 kwartier later kreeg ik een beltje dat mijn bormen weer. En daar kreeg ik wel even een piekenvel moment. Dat we echt even schrikken, want dat heb ik nooit verwacht. Nooit. Wat voor man is het dan? Hele aardige jongen, werkelijk weer. Het is, als ik wat broeken met een trekker of ik wat zoonbroek, dan kijk ik naar Jasper daar. Hartstikke leuke jongen, heel leuk gezin, leuke vrouw, leuke ben. Hartstikke leeuwouders. Dus het is voor mij onbegrijpelijk. Onbegrijpelijk is dat het woord wat duurt, centraal staat in het woord. Nou, ik denk het wel. De meeste mensen kunnen dit net bevatten. Dit is iets wat je zeker net verwacht. Zeker helemaal net in deze buurt. Zulke leuke mensen, dat kun je net begrijpen. Ik kan het nog steeds net begrijpen, want ik ga hier een drukke dag, maar ik ga hier maar tussen maar snipperij nam. Ik wie er even van af. Dat zal meer mensen wezen, want jou hier dus wel regelmatig contact met de man. Nou, regelmatig. We waren vlak binnen wandelen, dus je komt me qua voorbij, even een praatje. Dus nee, dat contact is prima. Maar hij is hier midden in de gemeenschap, zijn familie ook? Ja, mensen in het dorp, het is maar iets dorpje, dus je hebt contact met een ja, de jongen die een normale bewoner, die met iedereen gewoon omgeeft, lijkt het mij. Hoe zal het duurt nou weer in het woord, denk je? Ja, dat is het praat van de dag, dat kan het missen. Dus iedereen had het en net die kan het snappen. En die zit, iedereen had het van mij, zijn vrouw en ben en zijn ouders. Dat kan het oors, want die zitten er heel moeilijk voor, verschrikkelijk.